Dit is eigenlijk de enige goede route, vooral voor de noordkant van de binnenstad, om de stad in te komen. Daarom kun je in kwaad naar de Neetbregen die de Alsmepoortsbrug in Dokkum vervangt. Het obstakel van in totaal 64 ton waard in 2 dielen plaatst door een grote kraan oer de Noordergracht heen. Nou, uiteindelijk gaat het erom om de binnenstad bereikbaar te houden, zodat iedereen wel weet, ja, ben we met de Alsmepoortbregen bezig. Die gaan we volledig slopen. Nou, dan is met de toegankelijkheid, de veiligheid, de bereikbaarheid van de binnenstad. En daarvoor hebben we echt een noodbregen bezig. Omdat de andere toegangspoorten, ja, dat eigenlijk te liets binnen, de dikjes zijn te liets. In dik 2 uur tijd waard de Neetbregen van haast 28 meter lang op zijn plaklijn. Maar ze rappelde plaatsing zo ingewikkeld wie de onrin na deze dag. Het lijkt inderdaad nog even heel simpel van eventueel hij is een highlight te plak. Maar hier is maanden tijd een voorbereiding over een vraag in. Want ja, wat voor bregen maak je dan haar? Kind technisch al, ja, er moet nog rekenen worden. Waar komt er bij? En dan vooral naar de logistieke uitdaging. Want ja, je zit hier op een liets plakje, er staat nog een enorme kraan. Maar ja, het moet al wel in passen natuurlijk. Hoe 2 weekend kan het verkeer via de Neetbregen, dan wordt de Alsmepoort heel afbrutsen en komt er wat nice vaar in het plak. De ondernemer kan ook uit de plak leiden via met de ontsluitingen uit te maken. Er moet nog wat bestrating in en zo. Er komen verkeerslichten bij om aan het verkeer te regelen. Dus in die weekend erop, dan op het juiste moment dat we dan klaar binnen, dan kan er omzetten worden. En beginnen we te slopen met de oude bregen. De nieuwe bregen maakt er in het voorjaar van Takomir lezen.